Vandaag spreken wij met twee dames die straks deel gaan nemen aan een hele interessante musical die in de Mozaïek gaat spelen. Een musical Over de Muur. Eerst wil ik even voorstellen Jet Pitt, dat is de dame met de mooie bril en de roze sjaal. Dat is de regisseuse en schrijfster van deze musical. En Jessica Koning is een Wiegens lid van de vereniging of van het musicalgezelschap Musicalmakers. Nou Jet, wij zijn heel benieuwd. Musical Over de Muur, waar gaat het over? Nou, Over de Muur zegt het al. Het is natuurlijk ook het lied, hè, van het Klein Orkest. Over de muur en het ijzeren gordijn. Dus het gaat over de val van de muur, onder andere. Maar het gaat ook over de zoektocht van Henny Leeflang. Die zoekt haar vader, want haar moeder was ooit in de Tweede Wereldoorlog verliefd geworden op een Duitse man. En die man die moest weg, die moest naar het Oostfront. En daar heeft ze eigenlijk nooit meer wat van gehoord. Ze is zwanger geraakt en het gaat ook over haar zoektocht. En als de muur dan valt, dan zou het zomaar kunnen zijn dat zij iets van hem vindt. Maar het verhaal, is dat ook gebaseerd op een waar gebeurd verhaal? Ja, de muur sowieso, maar over Henny bijvoorbeeld? Ja, Henny Leeflang, ja, dat is allemaal, het is allemaal gebaseerd op waar gebeurde verhalen. Dus we hebben allerlei verhalen gepakt uit de geschiedenis van 25 jaar muur. President Kennedy komt erin voor, Gorbachev komt erin voor. Maar ook Henny Leeflang, die leeft ook nog en die is er ook gelukkig bij de première bij. En haar verhaal wordt eigenlijk verteld, of eigenlijk het verhaal van haar moeder. Het is natuurlijk ook een actueel onderwerp, hè, want afgelopen november was het 25 jaar geleden. Is het daarom ook dat jullie dit doen? Het is niet per se daarom dat we het doen, maar het was wel zo toen we eenmaal besloten hadden om het te doen, om deze musical te doen, toen bleek het 25 jaar na dato te zijn. Dus ja, mooie kan je niet krijgen natuurlijk met al die herdenkingen. En daar zijn wij zelf ook wel heel erg blij mee. Zo'n musical schrijven is natuurlijk een hele klus. Heb jij het alleen gedaan? Nee, gelukkig niet. Ik heb een geweldige compagnon, dat is Jarno Scholte. We hebben samen eigenlijk het verhaal gemaakt. Hij maakt daar dan weer muziek op. En dan gaan we samen weer kijken van hoe gaan we de arrangementen doen. En hoe pakt dat nou uit? Moet er nu weer koor bij komen? Moet er een dans bij komen? Dus dat is echt een samenwerking. Ik noem het een match made in heaven. Nou, dat klinkt al heel veelbelovend. Ja, ook voor de toekomst. Ja, dat vind ik zelf ook. Ja. En nog een vraag, want het is natuurlijk een heel ernstig onderwerp. Is het ook een heel zwaar stuk of kan er af en toe ook nog een beetje gelachen worden? Nou, je hebt helemaal gelijk. Het is een heel zwaar onderwerp. Maar wij, zowel Jarno als ik, houden ontzettend van humor. Dus we hebben hele gemene leuke grapjes er tussendoor gedaan. En er zijn personages, zelfs een Wiegense persoon, die een hele goede personage pakt. En dat is echt wel met veel humor. Ja, soms, het relativeert ook. Want nu gaan jullie dus in de Mozaïek optreden. En dat is niet één keer, hè? Nee, dat is zeker niet één keer. Dat is 6 keer. En wat ons betreft is het 100 keer, want het is echt de première gaan we hier doen. Ik verwacht eigenlijk dat die hele zaal gewoon helemaal overstroomt van allemaal mensen die erin willen. Dus, nou is het ook wel zo dat we hebben ook wel een beetje een binding, omdat de Wiegense mensen meedoen. En dat is wat we proberen natuurlijk te doen. He, dus daar waar de mensen vandaan komen, daar willen we eigenlijk ook staan. Ja. Jessica, nou jij bent een van de Wiegense speelsters uit de musical. Hoe ben je bij musicalmakers terechtgekomen? Nou, dat is eigenlijk door Jet Pitt gekomen. Want ik werk alweer 10 jaar op de Hogeschool van Arnhem-Nijmegen als docent. En toen de faculteit waar ik werk 40 jaar bestond, hebben wij musical gedaan. En dat verhaal heeft Jet Pitt toen ook geschreven, geregisseerd en opgetreden. En ik zei tegen Jet, ja, ik vind het zo leuk. Ik wil hiermee doorgaan. En toen zei Jet van, nou, ik zit als regisseur bij een musicalvereniging, de Musicalmakers. En je kan, als je nu meteen komt, morgen was het geloof ik zelfs, dan kan je nog meedoen, kan je auditie doen. En anders moet je nog wel weer een jaar wachten. Ja, dus toen ben ik meteen ingestapt en ben ik in echt een heel warm bad terechtgekomen. Wat ik ook nog wil vragen, het gaat dus over de muur. Jullie hebben, ik begreep uit jullie verhaal, dat jullie ook zelf nog een herdenking hebben gedaan. Ja, dat klopt. Ja, wij, 9 november afgelopen jaar was het 25 jaar geleden dat de muur viel. En eigenlijk is de musical ook een eerbetoon aan de slachtoffers die door de muur zijn gevallen. En we hadden zoiets, ja, dan is het ook heel mooi als we op die 9 november een herdenking kunnen doen
ter ere aan die slachtoffers. Dus we hebben allemaal witte ballonnen opgelaten. Ook op dat moment in Berlijn werden er allemaal witte ballonnen opgelaten. Er was een muur van diverse kilometers lang te zien in Berlijn met ballonnen. En we hadden zoiets van, nou, dat gaan we hetzelfde doen, maar dan hier in de buurt. En met kaartjes eraan ook als herdenking. Ja, ter ere van. Ja, en wil je dan nog even de data noemen? Want de mensen zijn natuurlijk nieuwsgierig, willen graag allemaal komen. Maar ik heb al gehoord dat er al veel kaarten verkocht zijn. Maar wil je nog even zeggen wanneer het allemaal is? Ja, het is op 5, 6, 7 en 8 februari. Donderdagavond, vrijdagavond, zaterdagavond, zondagavond. En zaterdagmiddag en zondagmiddag zijn er ook 2 voorstellingen. En ja, donderdagavond er zijn nog een paar kaarten, maar dan is ook Henny Leeflang in de zaal met haar familie. Dus ik denk dat dat wel heel bijzonder is om daarbij aanwezig te zijn. Nou, wensen wij jullie heel veel succes. 6 voorstellingen. We hopen dat het voor jullie zeker allemaal uitverkocht raakt. En ga ervoor, zou ik zeggen. Ja, gaan we doen, hoor. Ja, zeker. Tot ziens.